Voorheen of zo kampen? Maar wat voor de ene een nadeel is voor de oor een voordeel. Zo mij het van rioolservice Schaap wel vaker sarijnen. Ja, absoluut. Sowieso. Daar genieten wij van. Dat, hoe harder het rein, hoe harder dat wij beginnen te luid zien. Nou, dat is, dat is zo. Het wetter dat bij het huis komt, of een rioleringsbuis die het verstappen zit. Schaap had het er deze dagen maar druk mee. Dat is natuurlijk, er komt een hele hoop wetter vrij en de meesten horen het zelf ook net goed schien net. En dan met deze dikke hoosbuien natuurlijk, hoeveel wetter dat er valt, dan hebben wij volle drokken. Dus dan hebben we een hele hoop aanvragen. Zo'n rioolbedrijf Kommerlitten is net goed keep. Daarom hebben ze wel een tip voor de meesten. Ja, ik heb zeker zo'n tip voor de meesten. Dat is krijg als de hemelwetter afvoeren. En ik van ja, zet er korfjes bovenop. Dat nemen ze van die bladvangers. Dan krijgen we net zoveel bladen in het riool. Ja, en dan stroomt het volle mooi. Ek verskate campings hebben op het stuitproblemen door de zwieren Rijnbuien. Liekers hier in Grauw. Hier staan we voor de jurt, die we gisteren gedraineerd hebben vanwege de wateroverlast. Zoals u ziet hebben we het helemaal eromheen weggegraven en een drainageslang neergelegd. Bij deze mensen stond het water zo hoog. Daarom zijn ze vroegtijdig naar huis gegaan en hebben de caravan in de tent laten staan omdat het te drassig is en de caravan niet over het gras gereden kan worden. Dan komen ze een andere keer weer terug. Maar net alle campinggasten van de oude Stjelp vertrekken naar een dikke bui. De campinggasten die verder weg wonen natuurlijk en campinggasten die gewoon zoiets hebben. Als we lang genoeg blijven staan wordt het vanzelf weer mooi.